Het is een spannende dag, de première van Zwart-Wit. De spanningen binnen Oeral te vieren hier in de pastorietuin. Zowel bij de spelers, de kaartverkeerders, de catering en Jacob Doek, hè. Ik ben Guido en dit is BIS TV. Hoe is het met de zenuwen? Gaat wel goed. Ja, goed. Ja, is wel wat zenuwachtig, maar... Ja, gaat wel. Wat doe je als voorbereiding voor de voorstelling? Nou, mooi net voelen dan, net berazen en zo. En dan begin even iets jong. Nou, inzingen en allemaal scènes nog een keer oefenen. Welk stukje vies het leukst om te spelen? Ik vind het laatste stuk, want dan is iedereen erbij bijna. Nou, eigenlijk is het hele stuk wel leuk. En het leukste is dat ik de hoeking steward word. En waarom vind je dat zo leuk? Nou, omdat ik in het echt eigenlijk helemaal net zo stout ben. Nou, de schoolscène. En waarom? Nou, dan moet ik iemand uitschelden en dat doe ik normaal nooit. Dus ja, dat is wel een keer grappig om het te doen. Schel eens nooit iemand uit? Nee. Nou, soms wel, maar dan ben ik echt boos. Bijvoorbeeld op mijn broer. Oké, dan is het goed. Ja. Oké, wat roepen we dan? Oké, mooie voorstelling. Kom op. Hoe gaat het bij de CD-verkeer? Ja, het gaat wel goed. We hebben al hele protten verkocht. De cd's binnen €10 en de folders binnen €1. CD's de kip. CD's van Zwart-Wit voor maar €10. Waar had hem nog net? Had je de CD al? En was het hem echt net keerpje dan? Nee, dankjewel. Nee. Waarom dan net? Nou, weet ik eigenlijk net. Vies de liedjes niet leuk? Ja, ik vind het wel heel leuk om te zien, maar ik geloof net dat ik een cd keep dat ik hem bed draai, dus... En de band dan? Wil je de CD net haar? Nee. Nou, dat vind ik heel gek. Heel gek. Oké, we gaan gewoon verder. CD's de kip. CD's de kip voor maar €10. CD's de kip. Nou. CD's de kip. Had je al een CD? Oh, goed. Oké, nou ja. Dan keek ik hem net verkeerd. CD's de kip. Zwart-Wit, mijn 14 prachtige liederen erop van maar €10. Jongens, CD de kip van Zwart-Wit van maar €10. Had je al een CD? Oh, en waarom hast hem dan kocht? Nou, schitterende zang hè, voor de jeugd, dus prachtig. Ja, heel mooi. Komst elk jaar? Ja, elke keer komt weer erbij, hè. Ja. En we hopen dat het waar een beetje warmer wordt, maar qua jasje zang dit wel. Ja. Helemaal top. Goed, oké. CD's de kip. Had je de CD al kocht? Nee, want mijn dochter doet zelf mee en die krijgt hem. Oh, oké. Zeker gekocht. Ja, oké. En waarom dan? Omdat ze natuurlijk prachtig zingen. Ja. Ja, ik ben hartstikke trots op. Dit wie BIS TV. We hebben een prachtige première gehad. En volgende keer.